Kijk, ja, we zijn al bij. Dit is je vlogcamera. Dit is mijn vlogcamera. Oh, wat leuk. Oh, hallo, daar ben ik. Goedemorgen. Ik ga vandaag richting Hilversum. Dat is een uur rijden. Het is nu 3:55 om precies te zijn. En om 5:00 moet ik daar zijn, want daar ga ik een dagje meelopen met Jan de Hoop. Zo, we zijn aangekomen met Mediapark. Moet je kijken wat een mooie lichtjes. Het lijkt plotseling wel Tokio waar we zijn, hè? En Jan de Hoop die komt hier dus straks aan en die gaat dan lekker even het ontbijtnieuws met Nederland zitten delen. Goedemorgen Jan, je bent net aangekomen. Je hebt ontzettend veel haast. Laten we dan gewoon beginnen. Ik heb een prachtig ontbijtje voor je meegenomen. Hij ziet er goed uit. Ja, gaan jullie mee? Okay. Ja, zeker. Goedemorgen. Goedemorgen. En hier begint het dan. Ja, Jan, want je komt aan, je zet je computertje aan. Ga je dan zelf nog op zoek naar het nieuws of is dat allemaal geregeld voor je? Deze hele geweldige ploeg is al uren bezig. Maar went het, Jan, om zo vroeg op te staan? Want nee, vroeger ging het wel, maar ik ben inmiddels 62 en ja. Dan wordt het wel steeds moeilijker. Hoeveel kijkers hebben jullie nou gemiddeld zo'n ochtend? Zijn er bij elkaar zijn het er tussen 1,5 en 2 miljoen. Daar zit Jan. Die moet ik nog even met rust laten, die is zijn tekst aan het schrijven. Ze gaat voorbereiden. En Jan vlogt ook, hè? En hij heeft daar een camera liggen. Moet je maar eens kijken op YouTube, Jan de Hoop. Die vlogt. Hartstikke leuk. Ik loop nu achter Jan aan en we gaan naar de maquillage. De maquillage, ja. De maquillage. De maquillage. Je hebt toch helemaal geen maquillage nodig, nee. Jan? Nou ja, ze doet wat ze kan, hè. Oké, we gaan nu de studio in. Jan die is alweer binnen, die praat maar door, die gaat maar door, die is niet te houden. Voel je nou nog bepaalde angsten dat je hier staat van, oh jee, daar gaan we weer 1,5 miljoen mensen op. Dus. Nee, dat zou heel raar zijn als dat na 27 jaar nog was. Ik weet het niet. Nee, nu ineens op van de zenuw. Als je het even niet meer weet, kun je me altijd bellen. Hè? Heel graag. Ik zit daar. Oh, jij zit daar. Ja. Een zeer goedemorgen, u kijkt naar het RTL ontbijt. Jan, de tweede zit erop. Ja, het gaat sneller. En wat doe je dan in de tussentijd? Want je moet nu even een half uurtje wachten. Ontspannen, een kopje koffie drinken. En als er wat aan de hand is, dan is er geen pauze. Nee. We herhalen alleen maar een kwartiertje als het nieuws hetzelfde is. Uh-huh. Maar gebeurt er iets, dan zijn we de hele ochtend live. Ik heb je ook met een camera zien rondlopen. Je zit nu weer met een camera. En ik zit zelfs een stukje in jouw vlog. Ja. Want Jan, jij bent begonnen met vloggen. Doe het als er leuke dingen gebeuren. En dat kunnen de meest stomme dingen zijn, maar die ik leuk vind. Dan komt het in de vlog. Toen onze nieuwe bladerblower hebben wij Blowy genoemd. Althans, dat heeft een van jullie gedaan. En daarmee ga ik nu het grasperkje bladvrij maken. In de vlog nu de vrienden van Gangmakers, ja. Die zijn mij aan het volgen vanochtend, dus we vloggen eigenlijk over elkaar. Ben jij niet al door de MCM benaderd om een contract te tekenen met je YouTube-kanaal? Daar gaat het mij helemaal niet om. Dat is wel lekker, toch? Ja, wel mee. Dan zou je wel willen groeien, dus meer abonnees, meer kijkers. Dat zou ik wel leuk vinden. Eén puntje, Jan. Eén puntje. De vloggen, dat moet je zelf doen, hè? Om je eventjes gewoon uit te dagen, om met mijn vlogcamera, ja. Om even in je eigen hand te nemen, dan druk ik nu. Op play. Oh, we zijn in beeld. Kijk. Ja, we zijn al in beeld. Vlogcamera. Dit is mijn vlogcamera. Oh, wat leuk. Oh, hallo, daar ben ik. Volg het kanaal van Jan de Hoop. YouTube.com/Jan de Hoop. Ja, en volg ook het kanaal van Gangmakers. Ja, dat is natuurlijk. Leuk hoor. Allemaal collega's erop. Zeg jij nog even, dit was het nieuws. Oh, dit was het nieuws. En een mooie dag. Mooie dag.